weer aan boord van de Asmara. Op deze 6e video alweer ga ik jullie meenemen in een reis van de Eider, het vervolg op de Eider in de richting van het Kielkanaal. Vervolgens het Kielkanaal af in de richting van Kiel. Daar aangekomen, ongeveer 10 kilometer voor de sluis, ga ik stuurboord uit, de Vlemhuderzee in en daar anker ik vannacht. Dan had ik leuk gezien dat er vrienden van mij met hun boot ook in deze regio waren. En dus die zijn naar mij toegekomen en we hebben samen geankerd, waarvan getuigen later op een filmpje met de drone gemaakt. Vervolgens gaat de reis verder nog in de richting van het eiland Langeland. Daarna onder Sjaland door. En bij Sjaland, daar zit ik bij de... Ja, dat heet een passage, maar de naam ben ik even vergeten. Ga ik uiteindelijk oostwaarts in de richting van IJsstad en de Zweedse kust. Maar zover is het niet. Deze film eindigt ergens in de buurt van Kalvenhaven. Dat is onder aan het eiland Sjaland. Nou, veel kijkplezier. We varen nog steeds op het Kielkanaal. Hier is mijn boot. Daar is een pont die gaat oversteken. En hier zitten 3 van die flatgebouwen die mij achterop lopen en me zo direct voorbij gaan. Dit is nog steeds het Kielkanaal op kilometer 75. Nog 10 kilometer te gaan tot de ankerplaats, oftewel nog een uurtje varen. Schip nummer 1. Schip nummer 2. En nog een tegenligger. En dit was dan nummer 3. Nou, dat is toch ook geen kleintje. Passagiersschip op weg naar Hamburg vanaf Kopenhagen.
is vandaag alweer vrijdag en ik zal jullie een kleine uitleg geven van waar we gevaren hebben en waar we ongeveer naartoe gaan. Om je een indruk te geven, dit hele gebied is Denemarken. Dit hier onderin is nog Duitsland. Hier is het Kielkanaal, wat dwars door die voet van Duitsland heen gaat. En nu gaan we een beetje inzoomen. En dan zie je nog steeds waar we gisteren gevaren hebben. Gisteren hebben we van Kiel hier naartoe gevaren naar het eiland Langeland. En dan zie je, als ik het verder een beetje inzoom, dan zie je hier ons spoor vanaf Langeland. Ik ben langs Langeland gevaren. Ik heb hier, waar al die schepen nu varen, heb ik nog geprobeerd wat kabeljauw te vissen gisteravond om 7:00. Maar dat is niet gelukt. Dus ik ben doorgestoken hier naartoe waar ik ben gaan ankeren. Dit is Lolland en dit is Sjaland van Denemarken. Dit is de uiteindelijke passage die ik ga doen, hier helemaal doorheen en dan uiteindelijk daar verder in de richting van de Zweedse oostkust. Nou, nog even het verhaaltje nu iets meer gedetailleerd te geven. We gaan dus nu, hier heb ik geankerd vannacht, het was lekker rustig weer en ik volg nu deze treklijn helemaal hier naartoe om uiteindelijk door deze hele eilandenreeks. Kijk, en nou zegt mijn dingen dat ik even iets moet gaan doen. Dus ik moet even oké geven dat hij naar het volgende waypoint kan gaan. En dat gaat hij nou automatisch doen. Hij gaat nu draaien, de boot. En dan gaat dat verhaaltje ook weer weg. Oké. We gaan dus nu op dit waypoint aan. Als ik nu even nog inzoom, dan zie je ook dat dit waypoint is nu licht gekleurd. Dit waypoint ben ik net achter me gelaten en hier vaar ik nu naartoe. Het volgende waypoint waar ik naartoe ga is daar. Dat gaat dus allemaal automatisch. Ik moet alleen steeds bevestigen op elk punt dat ik ook daadwerkelijk dat wil volgen. Nou, dat nog even gezegd hebbende. Ik was gebleven bij het feit dat we hier even tussen al die eilandjes doorgaan. Hier steken we door. Veel ondieptes. Water van hooguit 3-4 meter. Maar dat boeit me niet. Ik heb een goede courante kaart. Dus daar komen we erheen. Hier ligt de plaats Vordingborg. Dat is een bekende plaats in Sjaland. Hier vaar ik weer onder een brug door. Uiteindelijk vaar ik hier verder. En ergens aan het einde van de dag zal ik in deze omgeving ergens, waarschijnlijk in de buurt van Kalfhaven, mijn anker uitgooien vlak voor de brug. Omdat ik daar al geweest ben. Ik ken dat. Kalfhaven kan ik even afmeren en daar ligt de supermarkt aan de kade. Dus wat mooier kan je hebben. Dus dat is het plan voor vandaag. De Kielerfjorden. Met links voor ons de Rijtdiep. Die gaat naar Ero en ik ga schuin stuurboord uit naar Langeland. Echt nog maar even een lekker broodje bakken. Ik hoop dat het gaat lukken. Ik ga jullie nu laten zien hoe en waarom je een route volgt. Het waarom is duidelijk. Je wilt van A naar B komen en die route die plan je van tevoren in je plotter. Daarbij alle obstakels en ondieptes omzeilen wat je allemaal gecontroleerd hebt. Dus de route is klaar en dan ga je hem volgen. Wat we nu dus ook doen, we varen op het actieve waypoint af en dat is bovenin. Zie je het blauwe waypoint, dat is daar, dat is niet actief en hier zie je het waypoint wat actief is. We zitten daar bijna vanaf. Dus de boot gaat nu zo draaien naar
het volgende waypoint. Dat zal ik zelf moeten bevestigen, want de boot die vraagt alleen maar aan mij of ik inderdaad naar het volgende waypoint ga. Nou zal hij een scherpe bocht moeten gaan maken en hij gaat zo meteen vragen om vervolgens wil je naar het volgende waypoint. En als je op die lijntjes vaart, kan je dus ongeacht wind en stroom, blijft de boot altijd haarscherp op het lijntje varen. En dat is anders dan dat je alleen op de automaat vaart. Dan wordt hij niet gecorrigeerd voor stroom en wind, maar nu wel. Dus het is essentieel dat je die route goed uitlegt op veilige punten. Nou, ik denk dat hij nu elk moment kan gaan komen met, ja, hij gaat nu elk moment komen met de vraag of ik naar het volgende waypoint wil. Dat ga ik met de afstandsbediening bevestigen. Hier zie je het en die ga ik nu bevestigen met de afstandsbediening. Nou gaat de boot draaien. Nou zie je op het volgende instrument, dit gaat zo weer weg van beeld. Op het volgende instrument zie je dat er het lijntje dat hij helemaal dwars staat. Hij zit nog steeds op het lijntje. En het gele dingetje aan de rechterzijde nu van het lijntje, dat is het nieuwe waypoint. Hij valt nu even weg, maar daar komt hij weer. En nu gaat hij dus draaien naar de nieuwe richting. En nou zie je, nu is de boot ook inderdaad gedraaid. En zie je dat het volgende waypoint, dat uiteindelijk wit geworden is. Dus dat is nu het waypoint waar ik naartoe vaar. Nou, het is een beetje een hobbelig filmpje geworden, maar dit is de essentie van het varen op een route. En ik weet dus nu ook precies, als ik alle waypoints afkijk, hoe laat ik bij het laatste waypoint ben op basis van mijn huidige snelheid. Ja, aan alles komt een eind en ook aan deze video nummer 6. Ze worden langzaamaan iedere keer een stukje langer, maar ik weet ze gelukkig ook nog wat kleiner te maken qua bestand. Dus dat scheelt altijd nog weer wat. Het is nog veel te koud voor de tijd van het jaar, vind ik zelf. Ik heb nog elke dag de kachel aan. En als het zonnetje gaat schijnen, dan kan de kachel weer uit, maar het is nog niet zoals het hoort te zijn. We schieten wel lekker al op. We zitten al midden in Denemarken, onder Zeeland. En de volgende video steken we verder door naar de Zweedse kust. Nou, ik hoop dat jullie genoten hebben van deze video. En ik zou zeggen, proost en blijf allemaal gezond. En tot de volgende video.